In diesem Video wil je vertellen was het zijn wat we uitbrengen en wil we ook wieder uit merken te meer zijn. Welkom to ons channel Thuis Atemhaus. Wir sind eine Familie von 9. Wir wohnen und kochen so viel von uns eten Thuis Atemhaus, was het möglich ist. Ich hoffe, je kan von uns wat leren en ook mitmerken. Möcht je eine schöne Zeit haben, dit Video de Link zu kijken, was wir von der und doen. Und vergeet nicht, wenn je das gleichen, den Subscribe-Button abzudrücken. Good morning. So, ik ben al zo lang niet meer hier was met een video. Maar vandaag wil ik wat dingen uit de Goaden uitbrengen, wat wil ik plaatsen. Dus ik dacht, ik wil jullie eenmaal bewijzen waar we zijn. En ja, we hebben al eenmaal eigen karren gehad. En vandaag wil ik wat karren oren plaatsen. Ik geloof, er zijn wat eruit. Du zijn er nog veel warm, aber ich meine, du willst noch schöner warm, die du los. Und dann haben wir organic corn. Du sind ein paar andere Städte, wo ich will alles rüberbringen und die Städte rein mehr und haben wird andere Sachen für den Hof, so ich will ihn dort wiesen. So, dit wordt we voor oren gekregen hebben van den afval. Dat is er nur sagen, dat de oorsmererie. So, ons kornbiet is te klein gewas. Die zijn niet gefan gepollinated. Du zijn doel, die zijn gleich fan voll gewassen. Dat meint, we maken een geratet vlek korn zaten. Omdat die alle fan pollinating doen. So, dat heb ik geleerd. Ik dacht, we hadden nu al schoof. Ik had de draaibroederie en ik dacht, draaien abgeben, zodat wir näher. Aber nächstes Mal weiß nicht mehr, was ich habe nicht. Und wir sind so viel warm, so ich soll jetzt einmal alles karten. Und das, was der Mensch passiert, wenn er nicht spritzen will. So, wir wollen uns das Luten schön machen, aber ich habe was gelernt durch das. Nächstes Mal wollen wir gratis Bitcoin sagen. Und vielleicht sollen wir so Dinge zu tun, ob wir nicht ganz so viel warm haben. Aber der Heiner, der Hand wird sehr schön. Die gleichen die Schal und die warm und alles, die werden wir bloß sehr. So, es ist nicht ein ganzer Verlust. So, nächstes ist bei diesem Baden hier. Das ist dort, wo ich im Vorjahr bin, hat Salut gesagt. Die sagen nach ein paar Stunden, dass ich Salut wird geschossen tun. Das ist mein Ammerke Backeljan und meine Kürbis, die ich von der hier aufgeplagen. So, das Bad, weil ich diese Stiere hier alle rührt. Und du vielleicht Kompost nehmen und rein von Hofs, du weißt, dit mal eine Wartelkrab nehmen. Vielleicht Reben arbeiten oder so was, oder Gelmeeren. Hier habe ich all Reben gehabt im Vorjahr. So hier ist nu Dahl und Peperkruid. So dat kan ik ook al afsnijden, dat is tijd doet. En dan zou ik bedoel dat dan niet wat dood komen, dat is al afgesneden, dat is al een beetje groot. En dan worden we dat paard ook eruit merken, Tim en Hofs eerst wat. Dan hebben we hier deze bed. En dit zijn Jalmeren. En dit zijn Wasser, die hand geschossen. En dat zit me zo grillig smaak. Maar hier zo, deze Jalmeren. En hier is nog dat onderhalve is celery, appel. Dat wil ik van daar aanholen. Ook dat ganze baden met Jalmeren. En dan wil ik me dat eruit merken. Dat is nog een beetje tijdig voor dat plant wat ik wil. Maar ik wil me hier spinach zaten en kale. En deze hier, deze had ik im Vorjahr nicht gesagt. So, du hast nu Schobeln gesagt. Sondern wat is aan en die zijn doen abgaan. En hier habe ich auch Kompost ungern. Und du strau eher, dass die jetzt auf hem worden. Hier will ich Backeljan zaten im Vorjahr. Und ich habe hier so steht, dass du ganze ever dat. Und dann du sind auch so eine Schobeln. So, hier will ich auch Backeljan zaten. Dat is een beste plan. Hier ein bisschen mehr. Dat is de Gurken. Van hier kan je ook zijn, du zijn actually 2 Reihen. Eine ohne andere. So, das kan je hier wieder sein. Du zijn 2 Gurken. Ganz so de lang. En dan met bloem und jeder Zier. Ich spät sich dort nicht sagen, ich habe die Blumen ein klein bisschen zu dich beigesagt. Und hier Kürbis. Ab dann ein Chilis. Und dann du wird Schobeln. Und hier wird Tomatoes. Die Sache findest du nicht so Geschmack. Und die fängt an bitter zu lauten, die dann auch drehen. Aber das sind eine kleine Saat. Und hier auch Tomatoes. Die Sache hat nicht so Geschmack, aber die fangen die Sachen zu wachsen, die fangen ein bisschen an zu drehen.
En deze ene tomato die je dood. Ik weet niet meer wat dat is. Even je van die alle onfijn te lopen. Ja, er nog lang gestrochen wat de smaak laat. En dan dit pot hier. Dit zijn sippelen. En dit zijn mes eruit te uitbrengen. Ik heb van de grote doel zijn. Ik heb een andere soort, dat wordt een wo de kart deel genannt. Ik heb lang deel je. Dat zijn Patterson. Hij heeft mijn lood geplant. Maar mij laat ze dat je grote sippelen zo. Dit was het eerste zijn wat we nu worden uitbrengen gaan, geloof ik. Wieder das Korn, wat je hier samen wo ik wat platen doet. Dus even je oren moeten zijn, die we nu op karten hieruit. En dan je het hier eetschatten geplant. Van hoofd en de nächste paar weken. Dit zijn eetschatten, wenn hier hoor ik graag gezegd, je naar die karten gezegd, wat er niet weer opgegaan. En hier zijn schobelen, pinterbeans. En hier is een beetje, hoor ik ook graag gezegd, ik wil me dat niet vaststellen, dat die schobelen worden ranken. Deze schobelen zijn ganz streich worden. Dit ganze beet, dat zijn schobelen. Die zijn ganz streich worden, dat die zo zijn, einfach schobelen krijgen voor ons. En mir laat het zo, dat kunnen op eenmaal dat het ook een dol schobelen geven. Vielleicht genoeg dat we het niet sterven kunnen, wenn ik maar voor schoten aan zijn. We zijn een dol schoten aan. Maar nu hier naar dit. Nu wil ik hier zo de jalmeren alle uitbrengen. Oh, ik dacht dat het veel not genoeg zijn. Mir laat zeggen, ik moet wasseren en ik riet het kruid alle af. Ja, ik moet eerst wasseren, dat is te dreig. Zo, mij valt het zo bij, mijn janker niet zo blad die jalmer. En ik wil me proeven als Dutchhof, leven, met deze vark dat je oplakkeren, dat ik niet bruk wasseren. Zo, wat zal het hier niet zijn? En we gaan niet boven je kleint. There you go. Smaken grote jalmer. Oh, dat zijn niet alles in de smaken grote. Maar hier wat kleine. Dat is een down. Dus kan je dan uiteten voor snack. Zo, ik word hier alle uitgeroepen. Nou, ik kan weten hoeveel het gegeven heeft. Zo, dat hoofdbaar hebben we nu de uitgereden. Nu doen ze dat ieder losrubbelen en dat kruiden los en in deze kam dan. En ik ga hier deze apart houden, wat de schassen duiden. Ik wil deze hand fijn kunnen houden om zoet opnemen. Zo'n fijne grote jalmer. Ik wil allemaal proberen nu te zijn. Van zonne wat ik zoet opneem, dat het fijne grote zijn. Hier zijn woordmank wat de kleine zijn. Dus deze. Das moet zo klein en dan heeft hij al die schaas. So van deze wil ik niet wel een zoet opnemen, wens. Ik wil niet wel de gelegenheid hebben om nu alles kleine jalmeren te hebben. So deze jalmeren in dit paar, dat zijn zo'n wat ik te jaar had van zoet opgenomen. En de eerste wat ik deze doe nu niet, luid om zoet opnemen. Als krakbeen, ik wil dit paard wat onderbrengen. Dit zijn zo smakbloem. En dat wordt vielleicht, weet niet, nog eenmaal een maand duren. Maar dit zoet wil riep zijn. Dat ik dat moet gaan gebruiken. Om zoet opnemen en ten nächste Jahr. Maar ik kan niet, wenn ik wel op de onderbrengen. En dan nog de andere uur, ik ga nog een dol zoet van te jaar. So, we worden dit jaar, deze jaar meer een bloos los. Ik wil me uitvinden, maar ik leid er zo hard en ik leid er niet moeten brengen zijn te eten. Maar ik had het bloem de been zo enjoyed, den type wat ik hier hoor. En de pollinators, dus de bijen en zo, die gleichen de ook zo. So, we worden deze jaar meer nu zijn. En even laat me zo. We gaan nog maar bloos. Dit badval. En dat zijn de jalmer. En dan hebben we ook nog dit ganze badval. So, we worden genoeg gaan. So, deze ganze kampval. Van dat beetje door. Dit is een zeer grote kamp. Ik wil blijven dit worden goed en sterk 20 punt jalmer zijn. En dit is allemaal vol kruid. Nu hebben we dat de kikkel brengen. Kleine worden zich op zo vrijen. So, we gaan deze nog niet zo fertig, wat je dan niet hier veel naar is nog een tjan leren. Maar ik leer deze zo schön schmai. So, niet kom.
Zo, dat zitten de gleichen dort. Nu hebben ze dat geproefd en dat is weer gleichen dort. Zo, mijn laatste dit paar heeft veel geraten, jammer. En du kan een paar Ursachen versehen. Dit weer een beetje wietlafje, niet ganz so dicht hoop. En hier zo hoor ik, oh ja, dat erop. En als ik de zaten daar en weer dat nog nooit gehouden ben ik, dan dacht ik, die wordt even spreiden. En dit paar, dacht ik, de onnaatje of erop dat de vallen zon zien krijgen. En aan deze kant wird eine andere Sorte zoet als aan die kant. So haben wir uns dort noch einen Unterschied merken, wegen verschiedene zoet. Zo, nu ben ik hier helemaal wezen. Dat heeft werkelijk nog eens gemerkt met dat zoet. Dit zijn alles in de grote smaken. Dit van aan deze kant, waar ik onder het zoet hoor. En hier en zo, dus zijn de wijn ook halfweg grote nog, maar dat zijn chartere dikkere. Zo, ik geloof ik gleich dit talen. Gleich we niks meer waar we aan zo'n zoet zijn. Zo, dit is de nächste dag. Ik heb dan zich allemaal gisteren nog in een basje afgewaschen, dat eerder los en dan de dingen aan en dan de hele fan draaien. Nu heb ik met deze plastic kam hier uitgemerkt met 100 jaar hier inbaan. Ik dat aan een basje schwijten, dat dat goed daardoor kan aantrekken. Zo, deze bed kam vol wel ik nu met de graadste smakste jammer vol vliegen in deze kam en daar wil ik een iets op baan irritatie brengen. En some van de andere kleinere, wat niet zijn smaken zijn, waar we aankijken en wassen waar we finrieven tentikbaar. Zo, ik wil vandaar dit celery hier al uitbrengen. Zodat kan we alle uitrieten. Nou, bij ik bij de water doe ik nog een beetje paan lopen, dat je nog een beetje gouden in de eer. Dan wassen bruine bleren maakt, dat wat je besruit. En dan ga ik er van der al deze laadje baden, waar ik wel ten hoofd aanzaten. Dan wil ik alle een compost natten stro even, dat die iets zich wat verbeteren kan, dat ik de badenbelt wat eruit haal. Ja. Dit celery is niet zo groot gewassen, dus dat wordt aan zich im Stuhl gehouden. En de Ursache voor dat is vielleicht vind ik ook wietlafje gemerkt, dat is veel dichter de stier als wat dat woerhan zult zijn. Maar dat zijn fijne weken dan. Het lijkt dat de wijn zo te manken soep, of te manken broden, manken vlees is de stort. En de bleren wat met de losnien, de wat draaien en fijn merken, die gebruiken we dan nog te manken zout. Zo dat heeft een deel gegeven, wie worden genoeg gaan. Peperkrutendeel hebben we ook nog een deel. En everdem zijn de baden dan rood, dat een beetje lekker merken. En door fresh compost nap. Dit is niet compost wat ik mezelf gemerkt heb. Ik heb de gelegenheid hier van een stap wat te holen van een steer. Zo, nu ga ik hier compost aan en strooien even. Nu wil ik dit gewassen hier bestrijden even. Ik wil dit hier de wijn nood houden, dat die hier de unja kan zo erg worden. Tim de aanzagen is nog een klein beetje te tierig. Een bad wordt niet vielleicht ganz im Karten rood merken. Tim wassen den zaten, maar het andere wordt nog wat langer duren. En dan heeft ons drie veel deel gedraaid, om dit alle drie merken wat ons nagebracht wil worden. Zo, vandaag zijn ik hier weer aan ons karn. Ik heb gisteren de laatste oren hier alle afgeplakken. Hier zijn nog kleinetjes, zo kleinetjes, wat ik geloof ik hebt, niet voor een groot bossen. Ik wil je het maar wezen. Zonne als dit. Zonne kartetjes. Zo, wanneer nog even voor een groot bossen, dat bedoelt ik me niet. En mij fehlt deze plaats hier, ik wil hier eerst gaan zaten, Tim Hofs. Zo, we waren deze karn nu best uitrieten. Dat hoort, we aan de 3 multiden kunnen al een beetje karn eten. Zo, we gaan het erin kunnen schmaken. Dus de wijn is goed, ik heb veel geleerd door dit. Wat je Goaden merken is niet allemaal bloß about een doel kriegen. Het is about dingen uitvangen en dingen leren. Zo, ik heb 2 dingen geleerd. Ik heb deze karn veel te dicht gezaad. Ik heb ihn zo weglauf gezaten. En dan mooi regen. Zo, ik heb een doel regen, maar ik heb het te dicht op. Zo, nu heeft hij niet ruim gehad
Tim Zarach, mo grote oren wosen en valwosen. Wen wat ik dat weten daar wens ik weer doorgaan, du waren zo zoet, oder du weer like immer eindert verstehen en daar so dat mijn ruim en du weer een grotere oren. So ik weet dat ik mag een dolle regen zaten, aber nicht de te dicht top zaten. So dus ik had hier 3 regen op jeder dom. Ik had een beetje dam en 3 regen op jeder dom. En het nächste Mal würde ich glaube ich plus 2 regen en dan nog een beetje weglaaf gemerkt, als wat ik dat nu gedaan had. En dan würde ich glaube ich napet wieder, dus dat een grotere plak wird sein. Klar, dat wordt beter doen, aber von dem werden wir diesen Korn hier nicht uitreden en deze eer hier heute merken in Erdschalen sagen. Und sonst diese Arbeiten kommt, dann sage ich immer so dankbar, ich kann ja hart im Halten. Het wordt mij veel länger duren, wenn ich dort alles allein tun. Ich kann al een deel dingen doen, dus ik niet met alles weten, aber ich kann met zo'n deel dingen halten. En dan kan ik boezig beschaken in een kartentijd, kan ik dan de arbeid vragen, wat anders wordt zo lang duren. So, de Korn ist dabei. Wir wollen so bis dort alle an den Hängen führen. Wir haben gut geschweit. Ich glaube, das wird uns ein Workout sein. Nächstes werden wir nu de Erdrüid merken. Dat de fan lekker is. En ik wil een beetje meer compost nemen en vielleicht ausschneiden. Ausstedt fan für grote Erdschalen geben. En dan zijn we vielleicht heute zum Saaten. Wir von der nicht saaten, aber de Erd wird dann ruid zijn. So, nu wil ik dit hier een beetje durchweilen. Dit noemt in een broadfork. So ik heb dus alle varen zo zal de en de Erd aanspraken en dan nog een beetje ablageren. Dit schoof zo afheen, wenn ik hier sonst diesen Dripschloch op de Erd habe. Hier wird nicht so afheen met een tiller kan. So dann darf ich bis abhosten, dat ik nicht ab den Schloch abspaken doe. Dann brauche ich den Schloch hier nicht mehr fort. Dit is ook echt een leichte arbeid, aber tillen is ook niet een leichte arbeid. So, ik doe dit liever, dan brauche ich keinen Schloch nicht wieder nehmen. En wat ook gesagt hat, es mengt beter für die Erd, wenn er den nicht so durchtillen hat, bis es dit ein bisschen so weit läuft ja mehr, und dass du wieder in Luft bekommst, dann soll das so aufhören sein. Über dem sagt er auch einwarten, wie gleich han oder nur aufhören die Erd im Goaden. En dan hier nog eenmaal een beetje maar compostnap. De hoofdkaart compostnap, aber nu ook nog eenmaal een beetje. So, nu hebben we de compost hier zo napgestreut. Nu wil ik hier zo bloß heranmerken. Oh, is nog op steden. Oh, hier is een kornstuurband gebleven. Ja, dat is wat ik de uitreden. Daar is anders wil ik de hand hier in de Erde loten. Wanneer ik hoorde wel een paar weg wagen met gezaten, dan wil ik de korn bis aan alle lekste Erde aufgeschnitten. En de wartel in de baan geloten. Aber, wenn ich Fuß will sagen, dann sagen wir, de wartel in de Erdbahn auch gleich. De wartel in de Erdbahn loten, dat is actually fijn. Dat ik gode Erd geven. Aber, dit moet past me dat niet. So nu heb ik hier best een fijne raan merken. Een fijne duipe actually. Dat ik ze dat nog met arbeid zijn. So, ich habe hier eine Lache gemerkt und eine Seite ran. So, was wir nu besvoren doen ist hier Erdschalen an. Ich will von der nicht lang mit Zeit nehmen, um die hineinschneiden. Ich will bis von 8 bis 10 soll ich in die Erdschalen doen. Ich habe die Ausschneide geschaut. Auch soll gut sein, damit das gerade die Erdschalen geht. So, wir sehen, dass wir diese Erdschalen wollen theoretisch, was ich hier habe. En dan bloos van die Erd doe 3 napschaden. But daaraan, de meeste huis, ik leg die niet zo ganz te merken, wenn ik leg luter de Erdschatten läuft ein bisschen abzuhüllen. Diese Erde verhält sich auch ganz grasslich fern. Du hast ein bisschen eine kleine, derne Wartelgeschmack von den Korn, so das ist ganz ferne Erde. Ich hab die Hand dir gleich und wir sehen uns das nächste Mal. Bye!